zit een auto wit. Zit er lang erop. Zit er lang erop. Ja, en? Ja, en? Weet ik hem. Maar moet sloken. Kom het. Ja. Ja,
hier tot ik meneer. Wat is één gedaan? Kijk eens zo aan. Close-up. En dan nu close-up. Close-up. Dus daar vanavond dit zandloop. Ja, dankjewel. Graag gedaan. Alsjeblieft. Stel het op, man.
in the world, me and you, girl, let's take it easy. Oh, nice and slow, round and round we go. But I can't see right. Oh, we've only dancing. Oh, baby, yeah, yeah.
zo bij deze snitser. En dat doen we niet, dat wil ik niet op. Hebben ze dat goed? Dat is niet opgesteld. Direct, dat weet je wel. Ja, dat is Een heel gezellig programma, 50 pop of een envelop en we zitten in groep. Ja, ik ga even aan Herman vragen, tenslotte is het Herman's show. Hoe kwam die binnen? Een decibelletje of zo? Helemaal rood, oké. Dus we proberen om Herman zijn metertje te moeren vanmiddag. Ja? Dat het zo opspringt en dat ieder onderdelen zo uitvalt. Meneer Staljaard, hoe lang hebben we nog? 11 minuten. Zijn er nog vragen? Ja, u heeft een vraag. Hoe heet je? Saskia. Hallo Sas, leuk petje. Wat wil je vragen? Als je bij de TROS lid wil worden, dan moet je bellen 035 71571. Nog iets repeteren? Je platen van mij huren. niet.
Vanmiddag was het Ron Brandsteder die uw gastheer was namens de leiding. Maar dat heeft niet gezegd dat we toch gaan proberen om er een gezellig, sfeervol avond van te maken. Zoals u dat hoop ik gewend bent van de organisatie Zomeravondfeesten in Gulpen. Hartelijk welkom dus namens de organisatie. Achter die organisatie verbergt zich het VVV uit Gulpen, de ondernemersvereniging De Lozo uit de afdeling Gulpen en de Gulpener Bierbrouwerij. Die drie organisaties heten jullie dus ook van harte welkom op ons gezellige Maakplein. En dan niet te vergeten de horecaondernemers hier rond de Maak gevestigd. Ik noem ze u graag weer even allemaal, met name Café het Brouwerswapen, Café Petit Reserve, Bistro de Oude Markt, Frituren in Guntolhoes, Disco Dancing Galoep, Hotel de Kroon. En dan wil ik ook graag noemen de Rabobank uit Gulpen, ook een van de sponsors van dit gebeuren. En zij samen maken het mogelijk om u hier gratis welkom te heten bij de zomeravondfeesten op de markt in ons eigen mooie Gulpen. Vanavond dus het vierde zomeravondfeest in een reeks van 6. Ook de komende 2 donderdagen zijn wij nog hier aanwezig met diverse orkesten, diverse artiesten. Wanneer u nog in de gelegenheid bent, hoop ik dat u ook dan nog kan begroeten. Maar voor vanavond ga ik u voorstellen aan het orkest dat deze avond helemaal gaat opluisteren. We hebben wel eens een keer artiesten erbij, maar vanavond hebben wij een orkest waarvan wij menen dat zij zo goed zijn dat ze de hele avond zelf voor hun rekening kunnen nemen. Dames en heren, ik kom later op de avond nog even bij u terug met wat mededelingen en evenementenagenda. Maar voor dit moment nogmaals hartelijk welkom en ik geef u graag over aan de All Sounds voor het muzikale gedeelte. Tot ziens en hier zijn voor u de All Sounds. Oh, danke. Ja, waar heb je geweest? Nee, is niet komen. Had ik wel een keertje in de bus geduwd, dus zullen we bellen hoor. Nee, zeker toen nou zeggen we het Dus machine. toch hebben we een keertje in de bus geduwd. Zo zijn bellen. Ja, de machine in dat winkel geduwd. Had de machine Dan belt ze 044. Dat is wat is dat? 044 57. Dat is niks voor de show. Gulpen werkt nog niet. Niks voor de show. 22, 60. 22,60. Zo, tegen die aanspringen. 22, 60. Oh, ze niet, daar had ik geluid erin zitten, dat had op de film staan. Dames en heren, onze tweede serie vanavond. Ik vind het ook een beetje jammer vinden dat we geen dansvloer hebben en geen bruidspaar. Ja, maar 22,60. Is een nummer van onze LP Love the World. 22, Een 60. Nederlands nummer met een Nederlandse titel. Hoe zit die weer rustig met je? Waar Hoe blijft? zijn die? Wij. Niet rustig. Hoe is het rustig? Die twee. Ja. Er komt erop. Kikken. Ja, de brood is zo, ja. Ja, zo.
Wacht even. Is wat je voelt in een mens die dat uitleggen kan. Gevoel is wat je doet, ook al ben je daar zo zeker niet. Maar wees niet bang en toon je wat, al weet je het gaat altijd weg. Een geloof in je hoofd, dat is waar geloof. Het is wat je doet, ook al ben je daar zo zeker niet. Wees niet bang en toon je geluk, ook al weet je het gaat snel niet zo. Het geloof duwt je goed, dat is wat ik bedoel. Moet je vechten tegen geweld, of zitten wachten op een held? Geloven in al die hoogheden, of zal de tijd het leren? Wees niet bang en toon je geluk, ook al weet je het gaat namens een geloof. Ik geloof, dat is wat ik bedoel. Je doet je best, maar het gaat niet goed. Je denkt even hoe het verder moet. Meedoen met al die halve haren, of hoor je het echt bewaren? Nothing seems to be the same old way. Live by the love that burns within my heart for you. The good times we this minute, bring you up to me haunted, and I'm so lonesome every day. I want you to tell me why you walked out on me. I'm so lonesome every day. I want you to know that since you walked out on me, nothing seems to be the same old way. Think about the love that burns within my heart for you. The good times we had before you went away, oh babe. Walk right back to me this minute, bring your love to me haunted. I'm so lonesome every day. I want you to tell me why you walked out on me. I'm so lonesome every day. I want you to know that since you walked out on me, nothing seems to be the same old way. Think about the love that burns within my heart for you. The good times we had before you went away.
wel niet zijn kampioen. It's hard to love a man who's wegzering per de lijst. Being the ones in the heat on a warrior range, living out in your lives. Only line I've heard them say until I'm not around. Don't take your love to town. She's leaving now cause I just heard a slumber on the door. Come on. The way I know I've heard the slumber 100 times before. I feel like in my hand I'm gonna run the ground. Don't take your love to town. For God's sake, turn around. Zo. Dank u wel. Een foto maken. Wie stil zitten? Wie stil zitten? Wie zegt ja zitten, hè? Ja. Zitten blijven stil. Hè? Kunnen niet zitten, En dan hangt nu. Wat is er een tellen? Blijven stil hangen. Stil staan blijven, ja? Niet drinken. Zoek je Dames en heren van onze LP All Songs. Een nummer filmmuziek. En wel de titelsong van de Spaghetti Western Once Upon a Time in the West. Dat is het oud voor dat werk. Als het spaddoren hier en daar, dat geeft hem niet. Dat kan niet. Dat moet glad zien.
jas op te trekken. Hoe? Gesteld in Griekenland en wel in Athene. Maar dat ging mooi niet door hoor. Nee hoor. Nee hoor. Hij moest met zijn vrouw mee naar het jodelgebied St. Katrijn. Keine Sterne in Athene. 3, 4, 5 Mal im Monat haben wir uns nachts gesehen. Obwohl ich manchmal etwas müde war es auch meistens gut schön. Oh, dann die Idee mit diesem Urlaub, statt selten sollte es immer sein. Ich war von Anfang an dagegen, das wird nicht gut gehen mit uns zwei. Keine Sterne in Athen, stattdessen Schnaps in St. Katrijn. Ich hab den Urlaub nicht gewollt. Oder vom Best? Du hast gesagt, ich muss gesagt. Keine Sterne in Athen, stattdessen Schnaps in St. Katrijn. Hat den Urlaub nicht gewollt. Ich hab gesagt, es müsste sein. 3 Wochen lang zusammenleben, das ist lang, wo uns kein Alltagsärger stört. Ich hab gewusst, das geht im Leben. Doch du hast nicht auf mich gehört. Die ganze Zeit sind wir zusammen, sogar zum Frühstück wird gelacht. Doch wenn ich dich den ganzen Tag hab, dann bin ich fertig für die Nacht. Keine Sterne in Athen, stattdessen Schnaps in St. Katrijn. Hat den Urlaub nicht gewollt, sie hat gesagt, es müsste sein. Oh, Egon, panieren Sie noch mal bitte. Der Rhythmus, wo ich immer mit muss, das ist der Rhythmus von den zwei. Dann dauernd seine Kommentare, ich wollte, ich wär zu Hause allein. Heerlijk, zuster. Keine Sterne in Athen, stattdessen Schnaps in St. Katrijn. Hat den Urlaub nicht gewollt, hat gesagt, es müsste sein. 3, 4, 5 Mal in jedem Monat. Keine Sterne in Athen, Erzähl doch mal. Menschlich mal. Schnaps in St. Katrijn. Hat den Urlaub nicht gewollt, Den Urlaub nicht gewollt. sie hat gesagt, es müsste sein. Dank u wel. Alle bedankt. Niks doen. Allemaal terug uit Oostenrijk. Dan gaan we weer een Nederlands werkje doen. Speciaal voor de fans van Erik Koning. En wie had de naam dan nog weer, jong? Jan van der Wouden. Ja, dat kan nog zo die. Kent je hem niet? Medisch Centrum West. Let daar nog op. Je moet Hollands praten. Maladie d'amour.